de mensen die heel dicht bij mij hebben gestaan het hele seizoen. Echt weten wat er allemaal gebeurd is. Ja, dan is het voor mij loon naar werk. Ik heb heel veel geïnvesteerd, heel hard getraind om topfit te zijn. En optimaal te presteren ook op de club. En het beste uit mezelf en ook voor de club eruit halen. Ja, en uiteindelijk wordt dat beloond met de selectie voor het EK. En dat is heel veel waard voor mij. Het was voor jou inderdaad een doelstelling om die selectie te halen. Heb je nu een nieuwe doelstelling? Nou, ik wil de lijn gewoon doortrekken die ik afgelopen maanden heb gehad. En voor mezelf gewoon optimaal trainen en voor het team optimaal presteren. En dat is belangrijk dat iedereen dat doet. En dan is iedereen scherp om goed het toernooi aan te gaan. Ik geef alles op de training. Ik wil zo goed mogelijk voor de dag komen, elke keer weer. En dan zien we wel wat er van komt. En uiteindelijk wil iedereen spelen. Dat geldt ook voor mij. Het is belangrijk dat we één team zijn. Je hebt als een van de weinigen in deze groep, heb je al een keer ervaren hoe het is om Europees kampioen te worden met Jong Oranje? Heb je het daar nog wel eens over met de jongens die daar toen ook bij waren? Ja, absoluut. 2006 en 2007 ook. En er zijn nog een paar jongens, daarvan zijn nu ook hier. En natuurlijk haal je die herinneringen wel eens op, want dat zijn momenten die je eigenlijk nooit meer vergeet. Omdat de sfeer uniek is, de ambiance uniek is, zeker het toernooi in Nederland ook. Ja, dat zijn hele mooie momenten. Heb je er nog wat aan die ervaringen van toen? Ik denk dat je daar zeker wat aan hebt. Alleen ik denk dat het nu wat immenser is en wat breder gedragen, zeg maar. En daar moet je van genieten, maar wij zitten volop in de focus. Dus we zullen daar denk ik weinig van meekrijgen.